Een grijze zondagochtend in de herfst van 2025. De lucht hangt laag boven het landschap van Bennekom en de kou, van zo'n 5 graden, kruipt langzaam onder je jas. Toch is dit precies het soort dag waarop het Breukerengpad op zijn mooist is. We starten bij oude kaasboerderij Hoekelum, waar voldoende parkeergelegenheid is en de geur van het buitengebied je meteen verwelkomt. Al snel worden we omringd door de warme tinten van de herfst. Bomen tonen hun palet van goudgeel, diep oranje en roestbruin. Af en toe dwarrelt er een blad naar beneden, alsof het landschap zelf langzaam afscheid neemt van het seizoen. De paden zijn licht vochtig, hier en daar modderig, maar dat hoort erbij. Het maakt de wandeling juist puur en eerlijk. Een onverwacht hoogtepunt volgt bij de passage onder de A12. Waar je misschien een grauwe betonnen doorgang zou verwachten, word je verrast door een prachtig beschilderde tunnelwand. Kleurrijke afbeeldingen brengen het landschap en de natuur van de omgeving tot leven. Het contrast met de grijze dag erbuiten maakt het bijna magisch, alsof je even een andere wereld binnenstapt. Na de tunnel keert de rust direct terug. Het pad leidt je verder langs karakteristieke stukjes natuur waar de herfst zich in alle stilte laat bewonderen. Het Breukerengpad bewijst zich op dagen als deze. Geen drukte, geen opsmuk, maar puur wandelen in een landschap dat juist in zijn eenvoud indruk maakt. Het pad slingert door weilanden en langs houtwallen, met mooie doorkijkjes over het stille, lichte nevelige land. Het is rustig. Slechts het zachte geritsel van bladeren en het geluid van je eigen voetstappen begeleiden je.
Wanneer we uiteindelijk terugkeren bij de kaasboerderij, voelt het alsof we er even helemaal uit zijn geweest. De kou op de wangen, modder op de schoenen en een hoofd vol herfstbeelden. Precies wat je hoopt op een dag als deze. Bedankt dat je weer hebt gekeken. We vinden het superleuk om dit met jullie te delen. Wil je ons steunen? Geef dan een duimpje omhoog. Abonneer je op ons kanaal en zet het belletje aan, zodat we elkaar in de volgende video weer zien.